Rubriek aangeboden door Tweespan, de Ruitersport en Friso Zadels. Friso Zadels al meer dan 30 jaar een begrip. Handgemaakt in Engeland van de hoogste kwaliteit. Schoudervrijheid, ruimte bij het kussenkanaal qua pasvorm. Super geschikt voor alle soorten paarden. Binnen is Hiltwin 528. Triple A, 8 jaar, gefokt bij de Vini Kruis in Heeg, Merle Veuring, Hengelo, eigenaresse. Hiltwin is een zoon van Omer 493, komt uit een stermerrie van Fritse 423, dan een stermerrie van Tjerk 328, stam 15 hebben we mee te maken. Hiltwin is de eerste zoon van Omer, die is goedgekeurd. En de verhuizing van zijn vader naar Amerika ziet Hiltwin de ogen op hem gericht en dat is een prettige gewaarwording. Hiltwin is een fraaie hengst met veel front, met rasuitstraling en een edel hoofd. Komt uit een sterk fokkende moederlijn en heeft met Bouke K. van de Fabe een halfbroer die de Frisian Talent Cup won met een 10 voor de draf. Hengst liet in het centraal onderzoek zien heel allround te scoren. Alle 3 disciplines triple A. Werklust, kan goed schakelen, actief achterbeen. En uit de Veulen-rapportage blijkt dat hij rastypische Veulens weet te fokken met opvallende, edele hoofden, lange halzen, een resolute stap en een ruime, soepele draf. Beschikbaar bij Stoeterij Friese Visser in Drachten, Hiltwin 528. Presentatie van de Hiltwin 528 Triple A. Rubriek aangeboden door Tweespan, de Ruitersport en Friso Zadels. We gaan naar Hilbert 529. Hilbert 529, sport triple A, 8 jaar, gefokt bij JP Veenstra, Zwiegum. Broeders van Manen, R.J. Rienstra, eigenaren. Hengst is een zoon van Harke 482, komt uit een stermerrie van Standard 447. Dan stermerrie van Ilke 382, stam 32 hebben we mee te maken. ZZ ligt al in de dressuur. En met een verwantschappercentage van 17,4 is de hengst een minder verwante hengst en daarmee waardevol voor de fokkerij van het Friese paard. Je ziet hier een lang gelijnde hengst, royaal ontwikkeld, rasuitstraling, horizontale romprichting. In het CO dat hij in 2022 afronde, bleek de hengst 3 goede basisgangen te hebben. De stap is zijn sterkste. Hilbert stapt met ruimte, tact en een goed lichaamsgebruik. En met name als rijden met paard veel talent.
Veulens omschreven als uniform, goed in het rastype, hard en droog beenwerk en de draf ruim en voldoende kracht. Daarmee is Hilbert een plezierig paard in de omgang. Heeft hij veel leervermogen en laat zich fijn bewerken. Beschikbaar bij de broeders van Mane Ede en bij Rudy Rienstra. Hilbert 529. Staan die hengsten er perfect voor. Hilbert 529 Triple A. Binnenkomst van Hielke 530 Triple A en het predicaat Sport. 8 jaar uit de fokkerij van de familie Ludema Witmarsum. Eigenaar stal Chardon en H.J. Niemeyer. Hielke is een zoon van Jurre 495 uit de stermerrie van Jesse 433. Dan sterpreferent van Tjerk 328, komt uit stam 1. ZC Dressuur was de verrichtingstopper in het Centraal Onderzoek in 2022. En was ook de eerste zoon van Jurre die een stamboeknummer heeft gekregen. De hengst komt dus uit stam 1 en dat is de oudste stam van het stamboek. En een stam die ook heel succesvol was in 2022. Want een nichtje van de hengst, Janke LW, werd algeheel kampioen van de centrale keuring in 2022. Kijk naar Hielke. Mooie jeugdhengst met veel luxe, met rasuitstraling, edel hoofd, veel expressie. En naast talent als men- en rijpaard verdiende hij ook een hoge score in de tuigproef. Waardoor ook Hielke een echte allrounder is. Wordt in de sport uitgebracht door Jacob van der Heijden. Veulens hebben voldoende ontwikkeling, beenwerk met veel kwaliteit. Veulens die kunnen goed stappen met tact, regelmaat. Draven met een goede ruimte, kracht in het achterbeen. En het gebruik van het voorbeen valt positief op. Hengst beschikbaar voor de fokkerij bij stal Chardon Jorwet en ook bij ATF Nuland. Hielke 530.
Prestatie van Hilke 530 triple A. Rubik aangeboden door Friso Zadels en Tweespan Ruitersport. Wij vervolgen met de presentatie van de hengst Kees 531 triple A. 7 jaar, gefokt in Strijen bij de familie Schrouwen, familie Valma in Lunteren, eigenaren. Kees is een zoon van Tjebbe 500 en de kroonsport triple A-merrie van Maurus 441. Grootmoeder ster van Andries 415 komt uit stam 22. Dressuur L2, tuigenfokklasse. Eerste zoon van Tjebbe die zijn goedkeuring heeft gekregen. Hengst met veel rasuitstraling, opwaartse oprichting, droog en hard beenwerk. Komt uit een sportieve moederlijn en dat was in de scores voor het Centraal Onderzoek goed te zien. Haalde in alle 3 de disciplines een triple A score. Hengst won in 2024 de naar zijn vader vernoemde trofee de Tjebbe 500 bokaal op het Concours Piek tuigpaard Friesras in Lunteren en werd in het tuig dekhengsten kampioen. Kees heeft looplust, werkwillig, bewegingstalent geeft hij door. Van zijn Veulens uit zijn eerste jaargang scoorde 50% in de eerste premie. En laten de Veulens met front- en rasuitstraling ook een opvallend goede draf zien met kracht, ruimte, veel schoudervrijheid, bij het voorbeen ruim wordt weggezet. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren Kees 531 triple A. Dansen door de baan, Kees 531 triple A.
Entree van Jorke 532, Sport Triple A, 7 jaar, gefokt bij S.A. de Vries, Witmarsum. Eigenaren zijn gebroeders van Mane en Kees en Anja van Asbikker. Zoon van Menne 496, moeder Ster AA van Tjalle 454 en de grootmoeder Ster van Velle 422. Komt uit stam 110 Z1 dressuur. Dat is de eerste goedgekeurde zoon van Menne. Ronde in 2022 centraal onderzoek af met een AAA-predicaat dankzij een sterke menproef waarbij hij opviel met veel balans en impuls. En daarbij werd ook zijn aanhankelijke karakter geroemd. In het werk doet Jorke altijd zijn best, wat erin resulteerde dat hij gedurende het centraal onderzoek veel progressie wist te boeken. Van zijn 3 taktvaste basisgangen was vooral de opwaartse galopade met ruimte en afdruk opvallend. En Jorke heeft zich inmiddels ook in de dressuur laten zien. En ook op keuringen doen ze Veulens van zich spreken. Veulens die lang gelijnd zijn, rastypisch, sterk in de verbindingen, resolute stap tonen. En een ruime draf met een voorbeen dat goed naar voren wordt gezet. Beschikbaar bij de broeders van Mane, Ede, de hengst de Jorke 532. Jorke 532 Triple A. Jimte 533 komt binnenwalsen. Sport Triple A, 7 jaar, gefokt bij R. Arends in Bijlen in bezit van Finca Sandro Mexico. Zoon van Ulbran 502 en een stermerrie van Epke 474. Dan een ster van Nikle 309. Komt uit stam 120 ZZ in het Menne. Eigendom dus van de Mexicaanse stoeterij Finca Sandro, maar blijft toch wel fijn nog in Nederland staan. Jimte was als Veurde al een opvallende verschijning. Werd in 2019 kampioen op de centrale keuring bij de Hemsveulens. In de verrichtingen viel de zoon van Ulbran op met zijn hele constante verrichting. Vooral zijn ruime, krachtige stap. Met veel lichaamsgebruik is een welkome aanvulling in de fokkerij van de Friese paarden. Veulens tonen rasuitstraling, draf met ruimte, kracht, souplesse. En daarbij straalt ook het beenwerk kwaliteit uit. De opwaarts gebouwde jeugdige Jimte 533 heeft bovendien een heel plezierig karakter, geniet van aandacht. En die krijgt hij vanzelfsprekend vandaag volop. Dus beschikbaar bij Stal de Mersken, Siegerswoude. In Mexicaans bezit van Finca Sandro, Jimte 533.
3-3. Wisseling van de wacht, dames en heren. Nu twee naamgenoten bij elkaar. Jimte met Jimte. Komen ze nog een keer. De laatste in de rubriek Cannes 534 Sport Triple A 7 jaar. Gefokt en in bezit van de familie Agalkemaas, Siegerswoude. Zoon van Ulbrand 502. Moeder is stersport, preferente prestatie. Mary van Torben 466 en dan Dortsen in de afstamming. Komt uit stam 50, Z1 dressuur, ZZ Medde, rastypisch. Cannes, net als stalgenoot Jimte, zoon van Ulbrand 502. Daarmee zijn de eerste twee goedgekeurde zonen van Ulbrand, die zelf naar Amerika is geëmigreerd, een feit. Cannes komt uit een uitmuntende moederlijn die heel sterk fokt en ook in de sport opvallende prestaties neerzet. Met zijn triple-A-score in het centraal onderzoek maakt hij zijn moeder prestatie. De vijfde trouwens op rij in deze tak van stam 50. Halfzus Ela Sterre is inmiddels modelsport triple-A, werd fokdag kampioen bij de fokvereniging Groningen-Drenthe. Hengst Cannes komt dus uit een goed nest en met zijn fraaie prestaties in het CO is het geen toeval dat zijn eerste verdens positief zijn opgevallen. Goed ontwikkeld, lang gelijnd, beenwerk, droog en hard, de stap en draf ruim. Beschikbaar bij stal de Merskens Siegerswoude, de hengst Cannes 534 Triple A.
En daar is hij nog een keer. Kanne 5, 3, 4. Triple A. Ja, je zult maar voorbrengen, zeggen mensen. Oei, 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 wat zijn ze sterk. Wat hebben ze een power. Wat hebben ze een kracht. Wat hebben ze een uitstraling. Wat was dit weer een mooie rubriek. Ze komen er weer aan. Tweespan Ruitersport Friso Zadels, de sponsor. Tweespan Ruitersport Friso Zadels, sponsor. Friso Zadels al meer dan 30 jaar een begrip. Handgemaakt in Engeland van de hoogste kwaliteit. Friso Zadels geliefd vanwege de goede afwerking, mogelijkheid tot zelf samenstellen en een zeer comfortabele zit.
Komen we weer een beetje in de richting, mensen. Altijd even checken. Kijken of de jury het goed vindt. Ook vergeet er nog weer één. 5-3-3. Kom eens even deze kant op. Even iets naar achter. Kom maar. Even achteraan. Nou, blijf daar maar even staan. Blijf maar even staan met... Dan kunnen we instappen. Mensen, we gaan opstellen op kop geplaatst. De hengst Jimte 5-3-3. Dan Jorke 5-3-2. Vervolgens Kees 5-3-1. Daarnaast Kanne 5-3-4. Hielke 5-3-0. Hiltwin 5-2-8. En Hilbert 5-2-9. Mirjam Ruiter namens John KVS, John Bot namens het bestuur. Gaan het inter weer aanhangen. Uiteraard ook vertegenwoordiger van het tweespan de Ruitersport en Friso Zadels. Het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Bert. De laatste rubriek voor de kampioenskeuringen. Hele volle rubriek weer. En op kop geplaatst in deze rubriek Jimte 5-3-3. Een hengst die vandaag zijn laatste optreden heeft hier. Omdat hij volgende week naar zijn nieuwe eigenaar over de plas gaat. Een royaal ontwikkelde hengst. Lang gelijnd met een lange hals. Droog beenwerk. Een hengst die opvallend goed stapt met veel lichaamsgebruik. Voorbeenstand die zou correcter mogen. De draf is makkelijk met veel tact. Jimte 5-3-3 op kop geplaatst. En een hele mooie tweede plaats voor Jorke 5-3-2. Een moderne hengst met een mooie belijning, lange hals, sterke bovenlijn, goede kruisligging. In stap sluit hij goed aan. In draf, ja, dan mag hij iets meer gedragenheid tonen. Jorke 5-3-2. En dan gaan we verder met een paard met heel veel hengstuitstraling. Kees 5-3-1. Veel statuur, heel sterk op de lendenen. De rug zou een fractie sterker mogen. Keihard beenwerk. En in beweging mag je iets meer overtuigen. Maar een hele mooie derde plek voor dit vaderdier. Kees 5-3-1. En dan Kanne. Kanne die is er heel mooi ingegroeid. Heeft heel veel rasuitstraling. Is evenredig gebouwd. Hard beenwerk. Hij was een beetje druk, een beetje gehaast in de stap en ook in draf. Was hij wat loperig. Wilde hij iets sneller dan zijn voorbrenger. Kanne 5-3-4. En het houdt niet op met mooie hengsten, want hier hebben we Hielke 5-3-0. Hengsten met een hele mooie voorhand, die hard beenwerk heeft. Die iets overtuigender mocht stappen en met voldoende buiging in het achterbeen draafde. Hielke 5-3-0. En dan Hiltwin met zijn fraaie voorhand. Hele lange verticaal gerichte hals met veel behang. Hengsten die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Hard beenwerk heeft. Die veel spanning had. En daardoor kwam de beweging misschien niet helemaal uit de verf, maar een paard met veel statuur. Hiltwin 5-2-8. En tot slot Hilbert 5-2-9.
Een grootramige hengst met veel front, een lange verticale hals, een royale hoeven die in beweging wat meer mocht overtuigen vandaag. Maar een heel mooi, fraai gelijnd paard. Hilbert 529. En voor de kampioenskeuring nodigen we graag de eerste 2 paarden uit. En dat zijn Jimte en Jorke. Mooi, bedankt Sabine. Dames en heren, de ronde op kop geplaatst. Jimte 5-3-3. Jorke 5-3-2. Kees 5-3-1. Kanne 5-3-4. Hielke 5-3-0. Hou vast, hè. Ja, Melle is zo'n mans. Hiltwin 5-2-8. En Hilbert 5-2-9. Ja,